is het mee begonnen, met de plankjes. Ja. En is dat een pizza overdoor? Ja. Ho, ho, ho. Dus, De man de helft van lekker eten. Hey, maar wat een knutseleer schuilt er in och. ja. Is dat ook ziet je een handwerker? Ik ben een bouwer. Een bouwer? Ja. Heb je een eigen bouwbedrijf of wat? Gehad, ja. Gehad? Ja. Dit heb je ook allemaal zelf gebouwd? Wat hij zei, heb ik allemaal zelf gemaakt. Wat een prachtige plek. Dat is de hond? Ja. Ja. En de luistert over het algemeen goed? Ja, dat heb ik wel. Ja? Hey, maar dat bouwbedrijf, dat heb je niet meer? Nee, ik heb het overgedaan aan de mensen die me werken. Ik ben 65 en ik heb zowat 50 jaar gewerkt. Dus. Soms denk ik wel eens dat mensen die in de bouw werken, dat de jaren dubbel tellen. Lichamelijk gezien ook. Lichamelijk, maar ik mag ook heel veel horen, omdat ze een eigen bedrijf had. Ze was eigenlijk iedere dag van ongeveer 6 tot 9 bezig. Ja. Hoe is dat ooit begonnen? Want je zegt, ik heb 50 jaar gewerkt. Dus als jonge jong? Ik ben als 15-jarige begonnen. En op mijn 24e ben ik voor mijn eigen begonnen. Dus 10 jaar, mag ik zeggen, de kunst afgekeken? Ja. Of in de leer geweest ook? Ja, ze hebben links en rechts gewerkt en goed opgelet. Ja. Laten we het erop houden, goed opgelet. Hey, maar op die 25e dan voor zichzelf beginnen. Zelfs in die tijd was dat denk ik al vrij jong, of niet? Ja, maar ik denk dat ze dan ook voor me aankent als je jong bent. En bleek dat ook zo te zien? Ja. Ja? Dan mag ze in de bouw, mag ze, gij het van hoog naar lieg. Ik neem aan dat je ook hele goede en ook minder goede periodes hebt meegemaakt. Dat gaat. Ik ben in 74 begonnen, toen was het eigenlijk zat. En in het begin 80 jaar toen zag je dat gedaan en later ging het weer omhoog. Het gaat een beetje op en af, maar we hebben altijd werk gehad. Toch wel? Ja. Hoeveel mensen heb je in dienst gehad? In de beste jaren? 8 tot 10 ongeveer. Maar meestal een stuk of 4. En dan helpt ze een beetje met het overzicht en je kunt zelf met werken. Hoe lang heb je dat gedaan? Het zelf meewerken? Ja, binnen altijd eigenlijk. Ja? Ja. Is het nou zo dat MSD altijd in de bouw heeft gewerkt? Hè? Dat ze ook met een bepaald oog naar overal was ze best, naar huiskieks en zo. Ja. Dat ze denkt van, mijn god, wie heeft dat gebouwd? Of wie kent Ja, zo wat? dan kijk ze altijd en dan valt ik heel dik op van, dat zou ik niet zo doen. Dat wel, ja. Hoe wordt er tegenwoordig gebouwd? Nog? Over het algemeen toch wel redelijk tot goed, denk ik. Ja? In zin, zeg maar de snelbouwprojecten, dat zijn niet mijn dingen eigenlijk. Ja, we hebben ook altijd in vrijstaande huizen gezet eigenlijk. En dat werd volgens mij nog wel goed gedaan. Ja, daar wordt ook nog wat aan besteed, denk ik. Ja, dan maakt het ook dat het kost. Hè. Dat is, Want tegenwoordig alles is supergoed geïsoleerd. ja. Maar ik vroeg me ook wel eens af dat ik denk van, wordt er technisch nog wel zo goed gebouwd overal? Want het moet ook snel gebeuren. Het moet goedkoop gebeuren. Qua techniek, het is allemaal, het komt je meer, heel veel kunt prefab opbouwen. Dus het is heel veel fabriekswerk. Is het dan ook die laatste jaren dat je het bedrijf hebt gehad, wordt het ook moeilijker om goede vakmensen te vinden? Ja, dat is werd steeds moeilijker. Echt, zeker als je klein bent, dan moesten mensen hebben die alles kennen eigenlijk. Hè. En dat is lastig, ja. Om iemand te vinden die en kan metselen en kan tummeren? Ja. Ja goed, die heb ik gelukkig altijd wel gehad. Maar ook doordat ze, ik ken bijvoorbeeld een timmerman en die hebben mij leren metselen. Maar een timmerman kan makkelijker leren metselen als een metselaar leren timmeren. Want? Ja, in het timmerman het sowieso al veel meer moordgevoel. Oké, ja. Maar dat deed je eigenlijk wel terwijl mensen al bij je in dienst waren. Die leerden bij.
Ja. Heb je dat allemaal wel in de vingers gehad? Het metselen en het tummeren? Ja. En het, ja? Ja, ik word eigenlijk timmerman. Hè. En nu, op mijn 23e begon ik voor mijn eigen huis te bouwen. En ja, dat heb ik zelf gans gemaakt. En toen ik dat klaar had, toen had ik het metselen ook wel zich onder de knieën. Waar was dat? Dat eerste Hier in huis? Dorp. Nou, Hier in Dorp? Ja. Want ik ben hier vroeger geboren. Hier lag een oude boerderij. Die heb ik later afgebroken en heb nu opgebouwd. Hoe lang geleden? Dat ik die opnieuw opgebouwd Ja. heb in 1980. Dat is wel apart dan toch, hè? De Ja. plek waar ze geboren is. Ja. Hoe groot was het gezin vroeger? Voor met 7 kinderen. 7 kinderen. Ja. En uiteindelijk heb je de grond verworven. Ja. Ja, die neef en ik nou in huis. En op een gegeven moment ging mijn ouders op een gegeven moment naar het dorp weer. En een broer van mij, dat was nog thuis. En die heeft dat huis aangegooid. En ik kreeg dan het oude boerderijke met de grond waar het op lag. Oké. Ja. Hoe gaat het dan? Moet ik dat gegund worden, ook door de andere kinderen? Ja, wel. Dan moest het wel een beetje meteen kunnen vinden. Dan gaat dat het beste, ja. Maar dat ging goed. Ja, ja, prima. Het is... Woont je alleen? Nee. Want het is een enorm huis. Ja, met de vrouw en met de kinderen in het huis doet, ja. Oh, hoeveel kinderen heb je? 2. 2. Ja. Maar die zien wel in de buurt Ja. gebleven? Ja. Ja, mijn dochter die woont in Antwerpen. Dus dat is Oh. wel weer een beetje uit de buurt. Ja. Hoe is die door terecht gekomen dan? Ja, die heeft gestudeerd, die is restaurateur. Die doet, In de kunst? ja, die doet restaureren van moerschilderingen in kerken en zoiets. Dat lijkt me leuk werk. Heel apart is het. Ja, dat is heel apart werk. Ja, ja. Maar ik ben er wel eens tegengekomen gedurende onze omzwervingen. En die stond Duk soms ook in toch wel lastige omstandigheden. In koude Ja, ruimtes en waar het koude vochtig ruimtes. is. En En klummen, ja, naar boven en overal. En, ja. Dat is wel... goed je wel eens kijken op plekken waar ze hier werk doet. ja, Want dat zien natuurlijk dan weer bouwwerken die voor ook weer interessant zien als... ja, die heeft nog in Houtem in de kerk geschilderd. Ja, daar zit nog... hoe noemen ze? In de nate kalk. Fresco's. Fresco's. Dat is wel nog gewerkt, ja. Leuk werk. Ja. Liek me dat, desondanks. Hey, even terug naar de... Dus hij begoos het mij? Ja. Wie al de stee? Een jaar of 18. Heet het nog een... Ik zie een lemke, ik zie een Maria-beeldje. Ja, dat heeft mijn zoon erop gezet. Met die lamp die heb ik gewoon, die gaat s'avonds aan als het donker weer. Ja, er staat Maria een beetje in leeg. Ja. Ja, ja. Maar heeft het nog een bepaalde betekenis dan? Nee, Nee. nee, het wel niet. Nee. En toen? Eh, De flessenboom? nee, dat is pas van vorig jaar. Wie komt ze door dan bij? Ja, ik was hoe ik het met flessen doen. Ik heb daarachter ook een flessenwand gemaakt. Ja, hier zit er... Ja, dat Gans- had ik al gezien. Gans achter, ja, hier dit, maar gans achter heb ik ook nog een flessenwand gemaakt. Door helemaal achter zie je dat flessen. Ja, ja, dat zijn flessen, ja. En waar komt die fascinatie dan vanaf? Ja, daar vul ik dan in. En, Ja? en dit ook, dat is op zich, die blok, die heb ik dat ook zelf die flessen ingemaakt. Die blok heb ik zelf gemaakt. Maar als het dan de zon schijnt, dan schijnt je fijn leeg door. Zit je er Duk? Ja, Ja? zomers altijd, ja. Ja, want hij kan ze fijn op de Ja. weg kijken en zo. En de fietsen, dat wordt me ook opgevallen. Want ik zocht toch ook nog een poort. Er stonden ook fietsjes fietsen, op. Ja. Ziet je een fietser? Ja, ik ben wel een fietser, ja. Ik ben nog naar Compostela gefietst en naar Rome. 3 jaar geleden ben ik naar de Noordkaap gefietst. Oh Rudy, hoor je dat jong? Daar is hij nog niet zo lang geleden ook nog geweest. Ja. Omdat hij een documentaire heeft gemaakt. Samen hebben we een documentaire gemaakt over een hoesarts die met een peert en een hond van Zuid-Spanje gans naar de Noordkaap is gewandeld. Ja. Maar wat is dan de drive om dat soort tochten te maken? Ja, het is even weg zijn, dat is fijn tot rust kunt komen. En het fietsen, ik fiets dan best wel de hele dag, maar dan een sloopplaats zoeken,
je hebt de eten zoeken en zo allemaal. Dus ik neem niks met, ik heb niks gepland en ik fiets gewoon aan. En dat is mijn doel, daar wil ik her en dan kom ik. En dan onderweg lekker de kop leegmaken? Ja, ook. Ja. En altijd alleen? Ja. Ja, ik ben naar Rome, we zijn met 2 man geweest. Maar ja, er zijn er heel weinig die 3 weken daar vooruit kunnen trekken. Of zo. Nee, maar dan moeten ze het ook kennen om zo lang alleen te zien, hè? Ja, ja. Je kunt wel mensen tegen onderweg, maar dat is wel aan zichzelf uren geleverd. Maar daarboven weinig. Ja, dan wordt het rustig, hè? Daar komt er weinig tegen, ja. Heeft dat nog iets met ook gedaan, die reizen? Nou, nee. Ik gewoon een herinnering, dat wel. Dat wel. En alles goed gegaan? Ja. Nergens flink gestuiterd met de fiets? Of, nee? En je ziet nog 65, zei je? Ja. Zit er nog een reis ergens? Ja, dat kan wel. En waarheen? Ja, ik wil nog een keer naar IJsland, maar ja, dat is het lastig op de fiets. Waterfiets? Dat zou kunnen, ja. Maar anders toch meer richting het zuiden vanwege het weer dan wel. Want ik ben naar de Noordkaap, heb ik eigenlijk boven de Poolcirkel geen zon meer gezien. Alleen maar regen en sneeuw. Dus eenmaal deze ganse leven in een bouw heeft gewerkt, er zit dan toch schijnbaar wel ergens een avonturier in. Ja. Maar toch moeilijk dat ze dat nog eens kunnen doen, of niet? Ja, zeker. En wie bakt normaal gesproken de pizza, zie je? Ja, deze zit uit mijn zoon wel. Dat is een lekker over. Zie? Netjes. Maar daar kan ik ook een bak over. Ik doe nog ook wel wat soep maken op die boot. Ik gooi de ketels achter dan en dan vuur eronder. Leuk! En wat voor soep? Courgette. Dus heb ik zomers altijd, want die leggen ook aan de weg en dan stoppen altijd mensen door een courgette te pakken. Dat is heel schoon. Die reacties Leuk. van die mensen. Dat is, Leuk. Een man met veel talenten en veel capaciteiten. En wat betekent dat? Dare flamma capere, dare flamma donare. Italiaans, denk ik. Ja, Latijn. Het vuur neemt, het vuur geeft.